jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Romke en ik zetten het oud papier bij de dik. Maar als ik weer met een doze onrennen kom, is Romke niet in voort. Hé, Romke? Maar kousjen. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullend heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Oud papier. Cornelia doet de deur van de garage open. Ze krijgt een dwaske van de vlier. Tomke shot het en roept... Cornelia, met het oud papier bij de dik. Ja, Tomke, het is de eerste sneur van de morgen. Aast komen ze maar een grote vrachtwagen om het op te hellen. Mag ik die helpen, Cornelia? Kist dat wel, Tomke? Die dozen binnen vol zwier. Oh, ik hel je mijn trekker en mijn karren op. Dan hoef ik net zo te sjouwen. En ik wil helpen. Nou, geweldig. Ik dacht deze grote dozen nog, want die is te zwier voor je. En breng tot aan het oren naar de dik. Tomke knikt. Hij zet een doos in het karken en riet naar de stoepen. Dan het fietspaad oer. Het papier moet aan de orenkant van de dik staan. Romke komt achter hem aan. Wat ben ik dan, Tomke? Er zit een lege doos in de garage. Ik kan stovel opheljen. Die is net zo zwier. Romke krijgt de lege dozen in de bek. Zo sleept er mij naar de dik. De dozen hobbelen door de stien. Romke kan net zo goed sjen bij de dozen voor de eren. Ben ik al haast met de stoepen? Ik sjoeg het net. Romke loekt de dozen oer de stoepen, dan het fietspaad oer. Hij ziet net dat er een man op een fiets aankomt. Stomme dozen. Hier, jet Romke. Romke schrikt zo. Hij springt met fjouwe pootjes tegelijk in de lucht. De dozen rollen door het fietspaad. Romke, sjoeg uit. Een fiets. De man op de fiets rent. Ho! Hij draait vol om het stuur. Oh jee. Romke springt gauw aan de kant. Het kiet maar krek goed. Hey, beter uitzendo. Mij een leuk gezicht fietst de man verder. Domme Romke. Dan moest ik uitzien als het paard oerstekst. Tomke zet de lege dozen bij de dik Sa. en fietst naar huis om het laatste papier op te heljen. Maar Romke won het meer. Niet doen dat slepen mij al het papier. Ik ga ermee op. Inien bedenkt Romke een mooier spultje. Ik verstop je bij die lege dozen. Dan kan Tomke mij net vinden. Romke kroept gauw in het wasken. Hij loekt de kleppen om hem heen. Heel stil blijft er zitten. Tomke weet lekker net wat ik ben. Al gauw jet er Tomke zijn trekker weer aankomen. Tomke sjouwt een pak papier uit zijn karken. Zo. Weer in die in. Nog 4 dozen. En dan is het alweer klaar. Als Cornelia letter bij Tomke komt te sjen, laakt het ze. Flink, ja, Tomke. Hast dat alles al voortbracht? Ik zet het even wat OSDL, want zo zit het wat te vol op het dik. Zo. Cornelia pakt het waskes en stapelt het ze op elkaar. Zo, ja. De dozen met Romke erin komt Hildo tussen de oren te staan. En ze zet er ek nog in boppen op. Zo. Dan rennen ze weer naar Hoesta. Cornelia weet echt net dat ik hier zit. Ik zal even schrikken letten. Romke truwt met de kop sjen de flappen van de dozen. Hoe kan dat nog? De dozen wel net even. Romke truwt nog voller. Maar het jouwt hem neer. De flappen blijven dicht. De dozen kan het even. Ik wil het niet. Nimmen jet Romke roppen.
Cornelia en Tomke binnen in een huis. En er in het ien op het dik. Ik maak die dozen stikken, maatje. Als komt die grote vrachtauto en dan smieten ze mij in die grote laadbak. Dan drukken ze mij plat. Romke klauwt mij de poortjes. Hij biedt mij de tosken. Hij stompt mij de kop. Maar het jouwt hem neert. De dozen blijft dicht. Wat wordt het heet? Ik kan als geen lucht meer krijgen. Wat is hier zo'n juist? Tomke, Cornelia, help mij nou. Maar Tomke en Cornelia binnen in een huis. Die zit op een bank. Cornelia, worst een boekje voorlezen? Ja, ja. Zit je maar hier nu de kast? Romke, kom sterk. Tomke zit om hem heen. Geen Romke te zien. Waar is Romke eens? Waarom komt er net? Ja, ik weet het net. Romke is zoals altijd bij mij in de buurt. Ja, niet is mij het papier weer er nog. We moeten ziekje. Cornelia en Tomke sjoggen overal. Romke, In de garage, Romke, in de tuin, Romke, in het hok. Romke, Maar Romke is nergens te vinden. Romke. Nou, Hoe kan dat nou? Romke, waar bist u? Romke leidt in de dozen. Hij vielt hem zo akelig. In de vette jetter Tomke op hem. Romke, waar bist u? Maar hij kan niet waarom ze. Het is zo benauwd in dat papieren hokje. Zijn kiel doet zo zeer. Dan heeft Tomke een zwiere motor. Het is de motor van een vrachtauto. daar komt de papierwijn aan. Aan de kant, Tomke. Misschien had die man Romke wel jongen. De vrachtauto komt dichterbij. Bij de papierberg van Cornelia bloedt er steen. 2 sterke mannen krijgen de dozen van de stoepen en smieten ze in de laadbak. Hij hem Romke ex jongen. We weten net waar er is. Nee, waarom kan het, jongen? Alleen maar roodpapier. De papierman krijgt de laatste dozen. De dozen met Romke erin. De dozen wiebelen. Hé? Romke kan hem net goed beet houden. Hij gliet het heen en weer in de dozen. Ik val op. Let me erin. Ja, dat is eigenaardig. Het is de doos geen praten. En wat rolt dat papier, vreemd? Een doos die praten kan. Oh, stop! Stop! Die dozen net in een vrachtwagen smieten. De papierman zet de dozen op het dik. Hij teert de flappen in hem. En waar kroept eruit? Hé? Romke! Nou, Oh, Romke! Oh, domme hond! Wat is er nou in die lege dozen? Oh, ik wil je hem schrikken laten. Nou, dat was die nek. Wat een geluk dat we daar nog krekappetit vonden. Ja! Ja. Nou, Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De spelden. De spelden. De spelden. Spelden. Wat? De spelden. En zijn. Nou weet ik het net meer. Peppa had een spelden hier. Waar is die spelden voor? Voor haar lange grieze hier. Die had het bierenkoor. Ja.
Marieke had een vallende ster, en dan maakt ze een weesk dwaan, zei het paken. En daar weet er ik nog een heel mooi verhaal, hoor. Auw! Nou, Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt ik als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, is heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De treie weesken. Paken, wie hij juist de het vallende ster, Jim? Wien Jim zal let nog op het dik? Nou ja, ik dan. Pie net. Die lei al te sliepen. Maar bij u zit een stiekelpaardje. En die komt Jons let altijd in de tuin. En toen mocht ik even zien. En toen zeg ik hem. Waar? Die vallende ster. Heel duidelijk. Heel mooi. Dan meest een weestwaan, no? Ja. Ja, als het een vallende ster schokst, meest een weesdwaan. Maar ik wist het gauw niet. Hé, dat is hem. Hij komt altijd onverwachts. En dan best wel wat te let. Spietig. Ja. Maar door een weensk moest eerst goed nadenken. Kerst net samen wat weenskje vanzelfs, want dan haast er letter weer spiet van misschien. Krijgt dus dat domme meeske uit dat verhaal. Wat voor verhaal? Het verhaal van die treie weensken. Had je hem dat nog nooit verteld? Nee, Paken. Toe, vertel. Nou, doe dat maar weer. Het gaat over een oud mansje. Dat kuiert door de bos en doe zeggen in een iertmansje. Een kabouterke, zeg maar. En dat iertmansje sjouwde erom met een grote vracht hout, takken en zo. Hij koort haast net tellen. Doe zei dat oude mansje, Wacht je maar. Ik ken dat wel even van jou tillen. Waar maar het hinnen. voor het mansje weet maar een hand voor prikken. Hij bracht het naar het plak dat het iertmansje hem wiesde. Oh, dat weer aardig voor hem. Ja? Ja. En doe vreeg het iertmansje, Wat moet jou daarvoor hebben? Oh, daar hoor ik niet voor. zei de man. Dit wie me de moeite net burg. Maar het iertmansje weer zat dankbaar dat hij zei, Dan mij jou, als jou aan zijn thuis binnen, bij jouw vrouw, treie weesken dwaan. Wauw, dat zoek ik wel willen. nou, daar wie het oude mansje ook wel wies mij. En zijn vrouw weer nog volle blieder. Ze wennen in een oud hoeske, nog zonder stroom en wetter. Nou, kon ze misschien wel een nijhoes weenskje. En ze bedachten nog volle meer dingen die ze graag hadden. Ze zitten er zo lang over te praten dat ze kregen er honger van. Op het laatst zei de vrouw, Oeh, de magen rammelt me de roer. Ik zou wel een lekkere wasta willen. Oei. ja, ze hielden woorden nog net uitsprutsen. Of er lei al een worst op de tafel. Tja, Het oude mansje was poer razend. Hij sloeg met de voet op de tafel. En raap, Dit is dos verdorie ik wat. Nou binnen we een van uw weensken kwijt, onze stomme wast. Omkool als beste. Ik wou dat ze maar een noos hingen heerst. Nee. ja, daar weet al zo. Daar hier ze die grote roene worst onder een noosbongelje. Het meeske raasde moord en brand, kerst begrijpen. en doe? Ja, toen zouden ze er maar gauw een steek afsnijden. Dat het mansje pakte zijn mes en fieke een mooi einde eraf. Maar die worst groeide lieke het weer aan als hem inkwatten. Het joeg alle geneerd. Het meeske zit er maar mij te bengelen. Ik kiet worden sjewel. Ja. De vrouw bingelde er nog een paar uren mee om. Maar doe hier ze skien haar nocht. Ze voer dat akelige ding alweer kwijt. Nou, dacht het mansje op het laatst. Nou, Er zit neer door ons op, ik moet het tredde weens kijk maar uitspreken. ja. Dat hij zei, Ik wou dat die wast weer op een tafel lei. Haha. En hebben ze hem doe lekker opeten?
Ik ben bang van net. Die smaken net meer. En ze wien wel lieke vier als tevoren. Het nieuwe huis konden ze wel vergeten. Sneu. Ja, het wie toch wel een aardig mansje. Ja, maar sa sjochst maar. Maast eerst wel goed nadenken, voordat het wat wenskest. En die tijd haast net bij een vallende ster. Nee, maar ik ga intussen al een goeie wees betocht. Wat dan? Dat Pake us na je week weer een verhaal vertelt. Ja! Haha, dat is een goeie. Nou, hoi! Ja. De garage. Eén, twee, drie. De auto staan in de garage. Staan kreeg de koor. Hier komt nog een auto aan. Die zet ik er maar voor. Helemaal goed. Ja. Auto's op een rij. Is er nog? Is er nog? 100 auto's op een rij. Is er nog een plekje vrij? 100 auto's op een rij. Is er plak? Is er plak? 100 auto's op een rij. Is er plak voor men en mij? Geel, oranje, blauw en rit. Alle auto's, alle auto's. Geel, oranje, blauw en rit. Alle auto's kreeg pakket. Auto's op een rij. Is er nog? Is er nog? 100 auto's op een rij. Is er nog een plekje vrij? 100 auto's op een rij. Is er plak? Is er plak? 100 auto's op een rij. Ken uw auto er nog bij? Jawel. Ken uw auto er nog bij? Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.